De bakfiets rijdt lekker, maar wel zeer agressief. En je hebt eigenlijk in stand 2 al een hele hoge topsnelheid. Je zit zomaar op de ruim 30 km per uur. En dat is wel heel agressief. En zeker met kindjes erin moet het anders. Daar heb je een stukje software voor nodig. Bekijk de beschrijving onder deze video even. Daar heb ik een link opgenomen naar de software. En je hebt een kabeltje nodig. Wat je eerst doet is het kabeltje van de display. Dat is deze. Die loopt hier zo langs. Die maak je los. En daar waar het kabeltje doorgaat naar de motor, daar doe je de programmeerkabel van Bafang aan. En dat is dit ding. Eerst sluit je hem aan op de fiets. De accu moet aanstaan. Dan gaat het lampje branden. En pas dan stop je hem in de laptop. Nou, als je de voorbereidingen op je laptop hebt getroffen, de drivers zijn geïnstalleerd, de software staat erop, dan kun je de software starten. De software van de FietsUnie, om de Bafang motoren uit te lezen, eDrive.exe is gestart. Ik heb op Connect gedrukt. En nu kan ik Read Flash doen. Met Read Flash haal je alle settings op die nu in de motor zitten. Dat is gelukt. Nou, wat we zien is de limiet op het ampère wat getrokken kan worden staat op 24. Ik vind dat te veel. De vorige controller is doorgebrand. Dat is niet voor niks geweest. Dus die gaat terug naar 18. En verder zie je assist 1 staat op 52. Ja, dat is ook echt wel heel veel ampère om te beginnen met fietsen. Dat gaat dus echt met een schok gepaard. Dus ik ga de assist levels van 1 tot en met 5 ga ik in kleine stapjes opbouwen. En daarna worden het grote stappen. Want dan wil je blijkbaar ook echt snel. De wieldiameter staat nog op 26 inch. Dat is ook niet goed. Dat moet 28 zijn. Dus dat soort dingen gaan we nu aanpassen. Nu zijn de settings aangepast en kunnen we het gaan opslaan. Right flash. Oké, nu zijn de settings weggeschreven in de motor. Pedal assist, ja, daar pas ik niks aan. Ik heb geen gashendel. Hier staat hij op bij displays command. En dat houdt in dat je gas kan geven in stand 1 tot het maximum van stand 1. Zet je hem in stand 5, dan geef je gas tot en met het maximum van stand 5. Vaak is dat niet fijn. Die settings met de knopjes van 1 tot en met 9, die hebben wat mij betreft hun eigen doel en hun eigen functie. En als je de gashendel aanraakt, dan moet je gaan. En dat kun je dus doen door te zeggen van oké, als ik gas geef, dan gaat hij niet tot het maximum. Ik zou hem dan gewoon op 8 zetten. Dan mag hij gas geven tot standje 8. En dan kun je eventueel nog een speed limit instellen. Hij staat hier op 40 maximaal. Nou ja, prima. Kunnen we right flash doen en dan wordt dat ook opgeslagen. Mocht iemand dan een keer een gashendel erop zetten, dan is dit alvast ingesteld. En eigenlijk is dat het. Dan kunnen we de display weer op de normale manier aansluiten. De maximale snelheid en andere settings kun je via de display instellen. Je drukt 2 keer
kort op het i'tje. Moet echt snel achter elkaar zoals je ziet. Als je naar Display Settings gaat, dan druk je weer op het i'tje. Dan krijg je een heel menu te zien. Bladeren doe je met de plus en de min knoppen. Nou, stel je wil het licht wat feller hebben, dan ga je één pijltje naar beneden, zeg maar, met de min. Je drukt op de i en dan kun je op plus drukken. En dan wordt hij steeds feller. En dan druk je weer op i en dan kun je weer gaan bladeren. Dan kun je zeggen wat je wil laten zien bij de Power View, het ampère of de power. En gaan we weer terug. Kun je een percentage zien van de batterijcapaciteit. Of je kunt het voltage laten zien. Wieldiameter kun je hier instellen. Speed limit, dat kun je hier ook instellen. Daar reageert de motor ook op. Dus als je dan bij de 30 km per uur in de buurt komt, dan merk je dat de motor niet meer gaat helpen. En verder een klokje wat je kan instellen. En als je te lang wacht, dan kom je vanzelf weer op het hoofdscherm uit. Maar je kunt ook daar naartoe gaan via de backknop. Op het i'tje drukken, 2 keer naar beneden en je drukt op exit. Bij information staat het volgende. Batterijinformatie. Dat laat hij bij mij niet zien. Waarom? Geen idee. En gaan we naar bladzijde terug. Hebben we errorcodes. Ja, wat het betekent, ik heb geen idee. Maar dan heb je het menu maar een keertje gezien. Ik ga weer terug. Terug. En exit. Zo werkt het menu van deze display.